Ik zeg, sommige kijkers zie je nu kijken van, wie zijn dit? Stel jezelf even voor. Nou, ik ben Bart. En ik ben Klaas. Maar we zijn net begonnen, dit was ons eerste optreden hier in Zundert. Nou, we proberen alleen wat Nederlandstalig lekker gezellige muziek te zingen. Maar Klaas, je bent geen onbekende in artiestenland, hè? Nee. Ik heb al verschillende artiesten een beetje in de zaal geholpen. Wat cd's uitgebracht, onder andere met Jannes, Bouke. En op het ogenblik doen we druk met mooi werk. En ja, en nou doen we het zelf. We gaan zelf hebben een paar liedjes opgenomen. En dan gaan we zelf een beetje artiest spelen. Ja, en het gaat over de markt. Het gaat over de markt, ja. Dat is voor jou ook geen onbekend iets. Nee, ik sta op de markt al jaren. Mijn vader heeft jaren op de markt gestaan en we hebben een liedje gemaakt over de markt. Feest op de markt. En de 21 september gaan we een videoclip opnemen op de markt in Apeldoorn. En Bart, wat heb jij met de markt dan? Ik heb eigenlijk helemaal niks met de markt, maar ik zit al 40 jaar aan de muziek. Als discjockey draai ik allerlei feesten en partijen. En hoe zijn jullie bij elkaar gekomen dan? Nou, we kennen elkaar al jaren. En we hebben al jaren dit plan in het hoofd om dat een keer te gaan doen, om een keer een plaatje op te gaan nemen. En toen eindelijk hebben we de stap een keer gezet. Mijn vader die zegt van, we pakken nog een keer door. Want ja, als je plannen hebt, de meesten hebben die plannen wel, maar doen het niet. Wij hebben die plannen en we hebben het nou eindelijk een keer gedaan. En de 21 september dus de opname van de clip? Ja, 21 december hoor ik het van Klaas vandaag dat we naar Apeldoorn gaan. En dan gaan we daar lekker de clip opnemen. Ik hoop dat het beter lekker weer is en dat wordt vast zo'n gezellige dag. En als mensen het mee willen doen in die clip, kan dat? Jazeker, feest op de markt. Dus 21 september naar de Apeldoornse markt, want er wordt een clip opgenomen van feest op de markt. En ja, iedereen kan meedoen.